Het besluit van Dante Bediel kan net zonder gevolgen blijven. Dat weet ze bijgelijks ook hier in Verwert. Nou is één gemeente die gaat net op dit moment verder naar de bestuurlijke fusie die we graag doen. Dat zal dus impact hebben, ook in het functioneren, het handelen van de treinen, maar eigenlijk goed voor die er alleen staan blijft. Wij vinden wel alleen, nou maar we komen vrede bij, maar hoe kunnen wij nou met dit gegeven verder? Ook de gemeente van Dante Bediel zich juist erom vooruit en jouw burgemeester en wethouders een opdracht mee. Daarom hebben we van een keer mooi zien en waarom we wel graag willen dat uw college nou eerst eens een keer op onderzoek gaat van hoe valt dit nou bij de orerier die naar de gemeente. Maar ik wat betekent het juridisch en bestuurlijk voor u als gemeente en hoe willen we hier aan zichzelf omgaan. Nevens de juist afspraken jekke Dante Bediel nog wel om bij het vormen van een ambtelijke organisatie voor alle vier gemeenten. Maar de vraag of dat nou wel zo logisch is, hing het wel boven de merk. Ik denk dat ik komende vrede dit een punt van oorles is. Op papier is de constructie die er dan eventueel nou uitkomen zou net een ideale. Want je krijgt een stukje verplichte winkelnering. Ik denk dat we er een schema van en dat zullen we vrede met je fjouweren als gemeenten bepraten. Hoe gaan we hiermee om? Hoe lossen we dit op om toch een goede waai te vinden? Ik denk dat het heel moeilijk wordt, maar we kunnen in ieder geval ons best ervoor doen. Het CDA in Dante Bediel is als voorstander van werindeling in elk geval net te spreken over deze situatie. Nou, aan de ene kant weten wij als Riet zijn dat wij zelfstandig net mee in staat zijn uw staken op te pakken. En aan de andere kant laten wij nou echt de drie orenpartners, Donredeel, Verwerderdeel en Kolm, laten wij los. Maar het besluit van Dante Bediel om zelfstandig te blijven stiert net op hemzelf. Want ook de bevolking daar liet het net een soort te vieren voor het opgaan in een groter geheel.